Taxi! Hartstikke leuk. Hi. 2,35. Alsjeblieft. Shit, we hebben weer een fooi. Hoeveel mensen kunnen er nou in dit busje? 14 is de max. Een hele dikke mensen, passen die wat door? Ja, dat is ook voor zo'nzelf te bepalen. Dus, Maar is er wel eens in klem komen te zitten? ja, eigenlijk nog nooit. Of we met een beetje duwen, dan komen ze altijd wel binnen. Op een of andere manier.